Goeiedag, we zijn aangekomen bij de vierde video. In deze video neem ik jullie mee op lijn 10. De busrit gaat vanaf P+R Hoogkerk via het Hoofdstation te Groningen richting Groningen station Noord. Zoals te zien is de camera op een andere locatie geplaatst. Is het beter? Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Mochten jullie naar aanleiding van deze video nog vragen hebben, plaats deze dan in de comments. Like de video als je hem leuk vond en abonneer op het kanaal zodat je op de hoogte wordt gehouden wanneer ik de volgende video online zet. Veel kijkplezier!